Street art, oftewel straatkunst, in de Schoenwinkel. Niet de eerste plek waar ze dit verwacht. De inrichting van deze gerestelde Schoenwinkel, die er overigens wel al langer ligt in de Steenstraat, spreekt tot de verbeelding. Pro kent u misschien vroeger van Pro Sport. En inmiddels zijn we in een hele andere lifestyle-omgeving terechtgekomen. Ons motto is voor, door en met jongeren. Dus als je goed kijkt naar alles wat je om je heen ziet, zijn muurschilderingen die door een groep jongeren gemaakt zijn uit Rotterdam. Lijp en Lucky Dubs heten ze. En die doen de graphics voor al onze winkels. Dus deze nu in Roermond en volgende week donderdag in Arnhem. We hebben de volgende opening weer. En zo volgen deze zomer nog 3. De graphics die je in de winkel ziet hebben betrekking op de buurt waar de winkel ligt. Dus in dit geval dus Roermond. Ik zie 0475 al terugkomen, hè? Ja, dus elk getal bij ons van de vernieuwde winkels heeft betrekking op de stad waar de winkel ligt. Zo ook deze in Roermond. Het lijkt wel alsof de kunst meer opvalt dan het product dat jullie verkopen nu. Nou, het zou een combinatie moeten zijn van. Dus het is en de mooie graphics aan de muur. Het is ook zo dat het een beetje een ontdekking moet zijn. Als de mensen die hier, de jeugd die hier komt shoppen, die moeten de winkel binnenkomen en kunnen iedere keer weer een nieuw stukje zien. En er zal ook veel in het vervolg gedaan worden met de kids die hier komen shoppen. Je ziet dat er beeldschermen in de winkel zijn. Dat doen we in samenwerking met Excite. En zo zal er veel interactie zijn met de jeugd. Dat is de bedoeling. Heel erg gericht op die doelgroep, hè, op de jongeren. Wat gaat er vanavond nog gebeuren? Vanavond hebben we een feestje. DJ staat al lekker warm te draaien. Er is een klein hapje en een drankje voor iedereen. Er worden wat free gifts weggegeven. En het is gewoon een gezellige avond vanavond om te laten zien dat we er zijn, ook in Roermond.